Zo beweegt dat verleden ook met ons mee. En dat geldt ook voor die Reinaert. Aan die tekst verandert natuurlijk eigenlijk niks. Nee. En toch beweegt die tekst met zijn lezers en met zijn tijd mee. Welkom bij de boekensalon van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Een hele bijzondere aflevering deze keer, want mijn gast vandaag is Frits van Oostrom. Hij nam recent afscheid als universiteitshoogleraar aan de Universiteit van Utrecht. Met een magistraal boek, De Reinaert. En met een hele tour om dat boek heen, een website. Frits, je bent alle boekhandels geweest volgens mij in Nederland, langzamerhand. Nou, daar kunnen we altijd nog een paar bij, maar ik heb er weer heel wat gezien. Ja. Verschrikkelijk leuk dat je er bent, Frits. Erg leuk. En gefeliciteerd met een magistraal boek. Dankjewel. En echt ook een echt afsluitingsboek van een academische loopbaan. Ja, in de zin dat het is natuurlijk een boek over de Reinaert. En dat als zodanig is geen afsluiting, hoewel de Reinaert natuurlijk wel het meesterwerk is. Daar ben ik eens te meer van overtuigd, van de Middellandse letterkunde. Maar het is vooral ook een afsluiting, omdat ik heb geprobeerd in het boek ook terug te blikken op mijn eigen gang naar het vakgebied en door het vakgebied heen. Er niet uit, maar wel nu toch op een punt gekomen dat je denkt, nu moet een nieuwe generatie het ook overnemen. Tijd om even terug te kijken. Ja, en met name de grote spanningsboog in het boek is eigenlijk in dat opzicht dat ik natuurlijk eerst de Reinaert heb gelezen, zoals heel veel mensen, in een navertelling voor kinderen. Dan vind je het gewoon een fijn verhaal. Nou, dan ga je een goede leraar Nederlands krijgen. Dan ga je dat vak vervolgens studeren. Dan komt er steeds meer wetenschap bij. En ben ik dan nu op het moment dat er misschien maar een paar mensen in de wereld zijn, of misschien ben ik zelfs de enige die er zoveel van weten als ik. Ja. Maar, en dat is de grote spanningsboog, helemaal aan het slot vraag ik mij toch inderdaad ook nog wel af, al die geleerdheid, wat voegt dat nou toe aan het primaire genieten? Hè? Ja. Nou, gelukkig wel het een en ander. Ik denk zelfs dat het genieten verdiept. Maar enige relativering van die wetenschap is ook wel weer op zijn plaats. Is het boek in de loop van je carrière ook steeds meer een meesterwerk geworden? De Reinaert zelf, bedoel ik wel. Nou ja, het was het al. Ik bedoel, als je in dit vak zit, dan leef je natuurlijk altijd al een beetje met de Reinaert. Dat is een tekst die zoveel gebruikt wordt in het onderwijs. En dat is ook heel begrijpelijk. Ik wil niet zeggen dat mij de schellen van de ogen zijn gevallen. Dat is niet zo. Toen ik, laten we zeggen, in de periode dat ik Maarlands Wereld schreef, ben ik veel meer verrast geraakt door Maarland dan ik nu verrast raakte door de Reinaert. Dus, okay. Maar het is wel heel opmerkelijk natuurlijk. Als je daar zoals nu 5 jaar toch heel geconcentreerd aan gewerkt hebt, dan zou je je ook kunnen voorstellen dat je na die 5 jaar denkt, nou heb ik die 3494 versen wel gezien. Hè? En dat is niet zo. Die tekst blijft helemaal overeind. Blijft helemaal overeind. En dat is bijzonder. En als de volgende week een nieuw handschrift opduikt. Nou, sterker nog, als er geen nieuw handschrift, als ik hem zou gaan herlezen weer. Het is me al gebeurd, trouwens. Ja, dat je toch weer. Dat ik herlas, want er was een aanleiding toe. En dat ik toch in die proloog iets zag staan. Dat ik dacht, verdorie, daar had ik eigenlijk werk van moeten maken. Ja, ik bedoel, het is niet dramatisch. Maar en dat is de kracht van een echte, ijzersterke klassieker. Dat je daar inderdaad nooit op uitgelezen raakt. Het is eigenlijk je zou het boek kunnen zien als een liefdesverklaring aan het boek. Maar tegelijkertijd is het ook een ode aan al die voorgangers en al die andere mensen die met dat boek zijn bezig geweest. En daarmee eigenlijk ook een ode aan het vak. Hè? Ja, absoluut. En ik schrijf ik ook over mezelf. Dus ik hou heel erg van die Middel-Nederlandse letterkunde. Er zijn prachtige teksten die mij zeer dierbaar zijn. Maar ik hou ook heel erg van wat het is om medio-Neerlandicus te zijn. Niet dat ik dat op mijn visitekaartje heb staan, maar om aan dat vak te werken. Ik hou heel erg van dat vak. En dat is ook nooit weggegaan. Er hebben wel eens mensen tegen mij gesuggereerd die het zelfs heel goed met mij voor hadden. Zo van, zou je niet ook eens wat anders gaan doen en zo. En dan komen er allemaal vleiende suggesties. Maar dat heb ik allemaal nooit gedaan. En ook wel eigenlijk tot mijn eigen verwondering een beetje verveelt het me nog steeds niet. Ja, sterker nog, ik voel me daar inderdaad gelukkig bij. Ook bij het naar mijn hol slepen, in Reinaardiaanse termen, naar mijn hol slepen van al die vakliteratuur, die dialoog met voorgangers, hè, die ik natuurlijk in veel gevallen, zeker ten aanzien van de Reinaert, helemaal niet persoonlijk heb gekend. Een enkeling wel, maar de meeste niet. Nee.
En toch zijn dat, om dan met Vestdijk te spreken, dat zijn levende gestalten tegenover mij. Hè? Ja. Hellinga, Muller, Jan Frans Willems zelfs. Dat zijn voor mij ik wil niet zeggen vrienden, maar goed bekenden. Ja, en je geeft ze ook echt kleur in het boek. Hè? De eerste deel gaat eigenlijk over die voorgangers. En ik vind het zo mooi dat je ze eigenlijk... Dus het is niet, je schrijft niet alleen over wat ze over de Reinhard zeggen, maar aan de hand van die Reinhard geef je een beeld van die mensen. Hè? Ja. En ook van hun karakter trekken. Ja. En verbazend vaak heeft het ook met elkaar te maken. De manier waarop zij, ja, wat zij publiceren, de manier waarop ze werken, is toch heel erg verbonden met hun karakter. Hè? Zeker. Daar heb je een belangrijk punt. Dat wilde ik ook heel graag laten zien. Kijk, de Reinhard heeft altijd natuurlijk heel veel mensen aangetrokken. En die kun je grofweg in twee groepen verdelen. Dat zijn kunstenaars. En van kunstenaars is het heel begrijpelijk dat die eigenlijk door de Reinhard gefascineerd worden. Want en die worden vooral ook door Reinhard de Vos zelf gefascineerd. Ja. Zo'n autonome figuur die zich van God nog gebod iets hoeft aan te trekken. Die zelfs in staat is om het hele staatsapparaat van de koning een loer te draaien. Zo hyper-individualistisch en vrij. Ja. Dat is natuurlijk iets wat kunstenaars enorm aanspreekt. De rebellie. Maar de andere groep, dat zijn de wetenschappers. Nou, zeker in de buitenwereld zal daar het beeld van bestaan van dat zijn eigenlijk brave mensen. Die zitten achter hun bureau en dat doen ze ook. En dan moeten ze ook heel veel uren maken. Maar precies wat je zegt, als je hun werk goed kent en begrijpt wat ze bezielt, daar begint het al mee. Dan zie je dat daar eigenlijk volgens mij net zoveel passie achter zit als bij die kunstenaars. Ja. Alleen druipt het er niet zo vanaf. Maar ik heb er dus wel heel graag op willen wijzen. En iemand zei ook tegen mij van, al die professoren, ze zijn eigenlijk allemaal heel anders. Ja, precies. Terwijl, dus dat was iemand die naar professoren kijkt zoals je naar pinguïns kijkt of zo. Weet je wel? Van, er komt zo'n hele stoet aan waggelen en die zijn allemaal hetzelfde. Maar dat is helemaal niet zo natuurlijk. Als je dus dit kennen, dan zijn ze... En dat zal waarschijnlijk bij de pinguïns ook zo zijn, precies. Alleen zien wij dat niet. En ik heb toch nog een vraag daarover, omdat wat je schrijft in het boek ook over, we hebben het over dat meesterwerk en de waardering die voor het boek is als meesterwerk. Toch is het in Vlaanderen veel meer, ik zou bijna zeggen, ingedaald, hè, in de Vlaamse cultuur. Ja. Dan in Nederland. Ja. Hoe verklaar je dat nou? In Vlaanderen heeft de Reinhard natuurlijk echt trekken ook van een bevrijdend kunstwerk. En dat hoeft het in Nederland niet te zijn. Ik bedoel, dat rebelse zit er ook in Nederland in natuurlijk. En het is in Nederland ook zeer populair. Hè? We hebben die reeks Tekst in Context ooit gestart. Ja, ja. Voor historische letterkunde op de middelbare school. Sinds jaar en dag is de Reinhard het best verkopende deeltje. Dus dat is nog altijd, ook voor jonge mensen, relatief in ieder geval een succes. Ook in Nederland. Maar in Vlaanderen is Reinhard de Vos en deze tekst natuurlijk echt een cultureel monument. En dat heeft met van alles te maken. Zo is het al binnengekomen, binnengebracht door Jan Frans Willems. Die eigenlijk al natuurlijk helemaal bezield was door de Vlaamse beweging. Ja. En door die idealen daarvan. En overigens helemaal niet zo sterk anti-Frans was, maar in ieder geval vond dat het Nederlands of het Vlaams ook zijn eigen rechten had. En niet zo weinig ook. En terwijl die daar al door bezield was, viel hem die Reinhard in de schoot. Ja, een grote geluk kan je ook niet treffen. Het paste naadloos in hun... steengoed, oergeestig. En dan ook nog zo'n klein scènetje als dat hondje Courtois klagende den koning in François. En dat hondje gaat af als een gieter. En dus dan krijgt dat Frans ook nog even een douw. Ja, zoek niet verder. Nee, dat is natuurlijk heel begrijpelijk. En vandaar dat iedere bakker in België zal de Reinhard kennen. Hè? Maar in Nederland... Maakt in ieder geval Reinhard Bolussen en Reinhard Broodjes en Reinhard Pralines. Geweldig. Ja. De eerste deel van je boek gaat dus over die voorgangers en al die professoren die kleur krijgen in jouw boek. En mijn eigen verhaal natuurlijk. En je eigen, natuurlijk je persoonlijke verhaal, eigenlijk je zoektocht of je ontwikkeling zeg maar in het wetenschappelijke gebied. Wij zaten natuurlijk een beetje, want deze afleveringen gaan over mensen die boeken schrijven over onze collectie. En in onze collectie zit natuurlijk geen Reinhard-handschrift. Nee. Spaar hier voor. Dat zouden wij heel graag willen. Dat zou maar wat zijn. Ik hoop wel dat je ons belt als je iets tegenkomt. Als je een tip krijgt nu. Ja. Iedereen gaat nu zoeken in al die kloosters in Duitsland natuurlijk. Ja, de Madoc, dat zou natuurlijk ongelooflijk zijn. En je mag wel weten dat in de periode dat ik met dit boek bezig was, en met name toen het bijna klaar was, dat ik dacht, het zal toch niet gebeuren.
gebeuren. Dat die Madoc nu gevonden wordt. Nou, ja. Dan moet ik dat weer helemaal. Maar nu zou het wel weer kunnen. Hè? Maar zijn er echt mensen op zoek daarnaar? Nee, of is dat niet, dat is het niet meer? Nee, niet dat ik weet. En ik zou het ook niemand aanraden. Nee. Maar ik denk wel. Maar af en toe nieuwe vondsten komt voor. Hè? Ja, nou, ook wel een beetje door de digitalisering van denk ik. Ja, er worden allerlei obscure collecties worden gedigitaliseerd. Klopt. Mensen ter plekke weten vaak, hebben geen idee wat het is. Nee. En als het wordt gedigitaliseerd, komt het beschikbaar. Ja. Hè? Dus, en met name fragmenten, toch ook weer uit boekbanden en zo. Dus het is nog niet zo lang geleden. Wat was het, 1971 of zo, dat laatste Reinhard fragment is gevonden. Nou ja, dat is betrekkelijk recent. Het was niet een heel spectaculair fragment. Maar ja, daarom juist, want het was een heel laat fragment in de chronologie. En als je dan vervolgens ziet dat die tekst in die luttele fragmenten eigenlijk als twee druppels water lijkt op de oudere bekende bronnen, dan is dat natuurlijk toch een heel interessant gegeven. Eigenlijk zou je kunnen zien, het wat je hebt gedaan, is die ook een nieuwe editie van de tekst gemaakt met Ingrid Biesheuvel, hè? Ja. Die hier ook te gast is geweest dan. En eigenlijk zou je al die handschriften en verantwoord fragmenten als puzzelstukjes kunnen zien. Hè? Die met elkaar dat verhaal vormen. Maar als er een nieuw puzzelstukje opduikt, krijg je toch weer een andere puzzel. Zeker, zeker. Dus ja, alleen al die simpele vraag. Hè? Dus het boek heet De Reinhard. Maar ja, wat is De Reinhard eigenlijk? Ja. Ik bedoel, we hebben niet, hè, voor alle duidelijkheid, de meeste mensen zullen dat wel weten. We hebben uiteraard niet de autograaf van de auteur. Nee. Die hebben we bijna nooit bij middeleeuwse teksten. Het eerste, we hebben wel fragmenten nog uit de 13e eeuw. En in het project dat ik samen met Ingrid heb gedaan om de nieuwe editie te maken, kwamen die fragmenten, en met name die paar in Darmstad, die kwamen toch heel sterk naar voren. Die hebben hele goede lezingen. Dus het is wel jammer dat we niet meer oude fragmenten hebben. Laat staan een oud handschrift, reuze jammer. Maar het eerste echte complete handschrift, en gelukkig hebben we die, want anders zouden we de nooit de hele Reinhard kunnen kennen. Dat is van 1340 en daarna 1400. Dus dat zit toch al 100, respectievelijk 150 jaar na dato. En dan pas veel later ook weer gevonden, hè, en ontdekt. Ja, dus dat is dat geweldige verhaal. Dat is een hele keten dat op een hele grappige manier, dat was eigenlijk nog niet eerder gezien volgens mij, op een gekke manier in Amsterdam begint, waar notabene niet een schrijver, maar Allard van Everdingen, de schilder, ook etsen maakte van De Reinhard, het verhaal wat toen alleen maar in een soort volksboekvorm, populaire literatuur rondging. Maar om een of andere reden, de achtergrond is eigenlijk nog niet opgehelderd, heeft hij een hele serie van 57 Reinhard-illustraties gemaakt. Prachtige etsen. Schitterende platen. Die platen werden een eeuw later, de originele platen, door een boekhandelaar of uitgever van Duits-Nederlandse origine opgekocht. En die vond ze zo schitterend dat hij besloot dat Gottsched, de dichter die hij kende, een nieuwe Reinhard-versie zou moeten maken bij die platen. Die versie van Gottsched wordt vervolgens gelezen door de jonge Goethe. En dan kom je toch bij het genie, hè? Goethe ziet meteen, terwijl het een zeer verwaterde versie van de echte Reinhard is, hij ziet meteen wat een fabelachtig verhaal dit is. Hè? Ja. En hij zegt van, hoe is het mogelijk? Dit zou eeuwen oud zijn, hoe kan dat? Het is van gisteren of van vandaag. Ja. Geweldig. En Goethe maakt ietsje later een nieuwe herberijming, omdat hij zo van dat Reinhard verhaal is gaan houden. En dat wordt gelezen, omdat Goethe natuurlijk gelezen werd door iedereen in Duitsland in die tijd, door Friedrich Grether. En die dacht, hey, dit verhaal ken ik. Dat heb ik ooit in een oud boek gezien. En dat is de ontdekking geweest van de authentieke Reinhard. Grether. We gaan even naar Grether toe, Frits. André Bouwman, ook een Reinhard-specialist trouwens. Zeker. Op zijn vakgebied, onze conservator handschriften, gaat ons helaas niet eens een Reinhard-handschrift laten zien. Maar hij gaat ons wel meenemen naar drie van die vroege edities. En hij gaat beginnen met die van Grether. En een paar van de, ja, ik zal maar zeggen, de apparaten, hè, die wij in, met name in de collectie van de maatschappij hier beheren, die eigenlijk aan de grondslag liggen van die Reinhard-studie. André Bouwman. Er is geen tekst in de middeleeuwse letterkunde die zo intensief is bestudeerd als de Reinhard. En dat is eigenlijk ook de eerste literaire tekst die bestudeerd is. Want de Nederlandistiek als academische discipline bestond niet in 1812, toen de Reinhard, althans de versbewerking, werd ontdekt. En Friedrich Grether gaf die tekst in 1812 uit.
Het was niet dat er een ontzettend groot enthousiasme was in 1812, want ja, er waren nog maar heel weinig mensen die zich met de Nederlandstiek bezighielden. Maar toch was dat natuurlijk een hele belangrijke gebeurtenis. De tekst, het handschrift, dat ontdekt werd in de bibliotheek van het Ridderstift Comburg door Friedrich Greter, een gymnasiumleraar, die bladerde door die bibliotheek heen en kwam op een gegeven moment zijn handschrift met Middel-Nederlandse teksten tegen. Een van die teksten in dat handschrift, dat nu bekend staat als het Comburgse handschrift, was de Reinaard. En hij heeft daar in 1812 een editie van gemaakt. Bevindt zich in zijn eigen tijdschrift. Het is niet één studie, één editie. Nee, het is een aflevering in zijn tijdschrift Bragoer. En het laatste deel van het tijdschrift bevat dan de eerste, de oudste editie van Van den Vos Reinaarden. In 1812 was er dus geen versbewerking bekend. Men kende de Reinaard als een proza-verhaal vanuit het einde van de middeleeuwen, die een enorme verbreiding heeft gekend in Europa. Vooral ook via de Duitse, de Neder-Duitse bewerkingen van het verhaal. En ja, in de loop van de 19e eeuw werden andere handschriften ontdekt. Er werd in 1830 een handschrift ontdekt, aangekocht door de Koninklijke Bibliotheek in Brussel, met een langere versie, ook een bewerking, een continuering van Van den Vos Reinaarden, bekend als Reinaards Historie. Er werden een aantal fragmenten in de loop van decennia ontdekt. En een sensationele vondst in 1907, toen ook in Duitsland, in een Duits kasteel, het zogenaamde Dijkse handschrift werd ontdekt, omdat het zich in de bibliotheek van Schloss Dijk bevond. Dat gaf Jacob Wijbrand Muller, een laat 19e eeuwse wetenschapper, vroeg 20e eeuw, schreef een proefschrift over de Reinaard in 1884 en is daarna 60 jaar bezig geweest met de Reinaard. Dat gaf Muller eigenlijk de gelegenheid om een aantal van die redacties naast elkaar te leggen en te kijken welke van die redacties de meest oorspronkelijke oudste lezing bevat. Dus dat werd eigenlijk een soort tekstkritisch onderzoek. Daar is hij heel lang mee bezig geweest. Een eerste editie heeft hij gepubliceerd samen nog met een collega Buitenrust Hettema in 1903. Een diplomatische editie zonder allerlei kritische ingrepen. Maar omdat het handschrift in 1907 ontdekt werd, heeft hij zich losgemaakt van die editie, geen commentaar meer daarover geschreven. En is hij begonnen met een kritische editie. In 1914 verschenen. In 1917 een dik deel met kritische commentaar daarop. En dan vervolgens in 1939 een tweede editie van zijn tekst. En ook een exegetische commentaar. En dan, alsof het nog niet genoeg was, hij was 85, heeft hij in 1944, midden in de oorlog, nog voor de derde keer die tekst uitgegeven van Den Vos Reinaarden. En dat vind je hier terug in deze twee delen. Het zijn exemplaren van Muller zelf, bevinden zich hier in de bibliotheek inmiddels. Doorschoten exemplaren, hij heeft zijn eigen editie eigenlijk voortdurend nog weer aangevuld met opmerkingen. Zowel het eerste deel met de tekst zelf, als het tweede deel met de exegetische commentaar. Muller had aan het eind van zijn leven ook contact met een andere Reinaard-wetenschapper, Hellinga. En Muller heeft hem in een correspondentie gesuggereerd om een diplomatische uitgave te geven van alle bekende bronnen. Muller probeerde eigenlijk met die tekstkritische editie één uitgave, één tekst te creëren die volgens hem zo oorspronkelijk mogelijk was. Wat Hellinga heeft gedaan in dit werk is alle bronnen zoals die bewaard zijn, de vers bronnen, uitgegeven in de versie zoals ze eigenlijk in de handschriften zijn overgeleverd. Dat is natuurlijk een heel belangrijk apparaat, omdat je daar alle redacties naast elkaar ziet en je ze dus heel goed kunt vergelijken. Hier is dat natuurlijk veel minder goed mogelijk. En in deze editie is dat helemaal niet mogelijk, omdat dat zeg maar de enige versie was, de enige handschrift dat toen bekend was. Hellinga had hier een deel 1 uitgave van alle teksten, maar er staat ook in, op de titelpagina deel 1. En hij had nog andere delen in zijn hoofd, commentaardeel, een tekstkritisch deel. Dat is eigenlijk nooit van gekomen. Hij heeft er wel heel veel werk voor verzet, ook zijn medewerkers, Frank Lulofs, ook een Reinaard-specialist, was daarbij betrokken. En dat heeft al met al heel veel
zoals je hier kunt zien, ja, heel veel archivalia opgeleverd. En wat we hier zien is een batterij kaartenbakken, waarin ja, Reinaert-documentatie staat opgeschreven, waarbij eigenlijk per vers wordt genoteerd wat andere wetenschappers in de 200 jaar daarvoor erover beweerd hebben. Er zijn ook allerlei papieren bescheiden van Hellinga zelf. En ook heel bijzonder zijn de kaartenbakken die Hellinga nog heeft geschreven, zelf met fiches, waarin hij ook de diverse varianten tekstkritisch beschouwt. Dus al met al een enorme papierwinkel rond de Reinaert. Frits, die Greter, André liet het al zien net, maakte natuurlijk de eerste editie. Het was zijn vondst. Maar het was niet de beste editie. Hè, die hij maakte. Het slechtste. Ja, Bilderdijk zijn meer misslagen dan regels. Ja, ja. Ja. Maar goed, hij heeft hem wel gevonden. Hè? Dus, ja. En André liet al zien, de belangrijkste kritische uitgave die er kwam was van Müller. Ja, dus dat is dan zeer veel later. En dat zijn ook verschillende kritische uitgaven. Müller is zijn hele leven met de Reinaert bezig geweest. Hè? Ik heb geschreven, ja. De Reinaert moet voor hem een gemoedstoestand zijn geweest. Ik geloof de derde druk verscheen toen hij 80 was ongeveer. Of? Ja, zoiets. Dat, dus, en elke keer weer herziene drukken. Hè? Dus niet, en je ziet dat in het hele werk van Müller. Dat maakt het ook voor buitenstaanders en voor nieuwkomers tot een bijna ondoordringbaar oerwoud. Zelfs in één en hetzelfde boek heeft Müller aan het eind nog bijvoegsels en aanmerkingen. En dan corrigeert hij ook zijn eigen boek weer en zo. Ja. Dus het is een enorm gezoek als je wil weten wat Müller uiteindelijk echt vond. En dat in een hele andere tijd, hè? Want we vergeten denk ik wel eens hoe gezegend wij zijn met allerlei moderne onderzoekstechnieken en internet. En ja. Dat had hij allemaal niet voorhanden, hè, nee. In die tijd. Nee, nee. En hoe ging hij te werk, Fred? Ja, heel exact weet ik het niet, maar ik stel me voor toch op een vrij klassieke wijze. Eerlijk gezegd, een manier zoals ik ook nog wel werk. Natuurlijk is het internet mij niet onbekend, maar het is heel typerend dat die mooie illustratie die er van Müller is, die er ook in mijn boek staat, tekening door Kamerlingh Onnes. Ja, zit hij met een heel fijn pennetje, zit hij velletjes te noteren. Ja, dat is het natuurlijk. Heel veel lezen en dan notities maken en blaadjes maken, fiches maken ongetwijfeld. Ik weet niet of er fiches van Müller bewaard zijn, denk het niet. Wij hebben ze in ieder geval maar niet. Maar, nee. Die zullen wel verdwenen zijn. Nou ja, zo gaat het meestal, behalve bij Hellinga. Maar we hebben dus wel in die editie, je ziet dat hij alle aantekeningen maakt. Hè? Enorm, dus, enorm. Dus ik vind het vooral ook een toonbeeld van wetenschappelijke integriteit. Het ging Müller altijd om de zaak zelf. Hè? Ja. Je zal ze de kost geven in de wetenschap, die als ze eenmaal een bepaalde positie hebben ingenomen, daar met geen zeven paarden van af te krijgen zijn. En sterker nog, die bezig zijn om tegenspraak te verketteren. Zeg maar. Komt best veel voor. Ons vak valt nog wel mee. Maar dat is toch, soms hechten mensen zozeer aan hun ingenomen standpunten dat ze daar helemaal geen afstand van kunnen doen. Dat kon Müller wel. Die was echt zich de hele tijd aan het afvragen, wat is de meest zuivere interpretatie? Ja. Heel dienstbaar. Ook heel elementair natuurlijk. Hij is vooral goed in commentaren op verzen en zelfs op woordjes in verzen. De grote interpretatie van de Reinaert, daar moet je eigenlijk niet voor bij Müller zijn. Nee. Dat zie je ook wel vaak in de wetenschap. Hè? Dat ziet ook vaak. Dat je maar zelden dat je de combinatie aantreft. Ja, ja. Heel zelden. Degene die dat monnikenwerk goed kunnen doen en ook het geduld en de doorzettingsvermogen hebben om dat puzzelwerk te verrichten, zijn dan niet degene die de synthese. Meestal niet. En zonder mezelf te willen verheffen, maar waar ik in ieder geval nog wel dankbaar voor ben. Kijk, ik ben natuurlijk toch wel iemand die uiteindelijk ook wel een soort synthese nastreeft. Ook in eerdere boeken wel. Maar ik ben toch wel heel erg dankbaar dat ik dat basisvak heb geleerd. En ik denk ook dat ik dat nog wel kan. Ik doe er misschien niet zo heel veel aan. Hoewel nu die nieuwe editie van de Reinaert samen met Ingrid. Ja. En daar hebben we echt samen heel erg hard aan gewerkt. Dat is daar een voorbeeld van. Dat je je van elk vers afvraagt in die verschillende varianten. Wat is het meest plausibele enzovoort. Nou ja, dat is nog een hele hachelijke onderneming ook. Maar in ieder geval heel dicht op de tekst. En heb je dan dat werk van Müller, heb je dat dan eigenlijk naast je, zeg maar? Hele tijd, want dan word je echt horendol. Dan hou je helemaal geen ruimte meer over voor een eigen gedachte. Ja. Maar
het was wel onze goede gewoonte om het toch steeds ook even aan Muller te toetsen. Ja. Die filologie. Hè, dus mijn boek, het is zeker een lofzang op medio-neerlandistiek. Lelijk woord, ik gebruik het ook niet zo heel veel, maar het is wel duidelijk wat het is. Maar het is mij nog wel om iets groters te doen. Het is toch ook die lof van de filologie. En ik hoop heel erg dat een nieuwe generatie ook dat zal, bijna herontdekken. Ja. Want we moeten niet te ver afdwalen waarschijnlijk, maar hoe is een studie Nederlands tegenwoordig geordend? Kijk, mijn vader had ook Nederlands gestudeerd. Hè? En ik heb nog schriften van hem en dingen en zo. Mijn vader, moet je voorstellen, die had HBSB. Dat was toch een hele goede opleiding. Hè? Daar hebben we heel wat Nobelprijswinnaars aan te danken. Ja. Die wilde vervolgens Nederlands gaan studeren. In die tijd was je zo goed niet, of met je HBSB-diploma, moest je staatsexamen, gymnasium, alfa doen, ten einde Nederlands te kunnen gaan studeren. Dus iedereen die dat deed, was maar een heel klein groepje, maar die had dat in zijn zak. Ja. Die filologie van, ja, met name die klassieke filologie met Latijn en Grieks. Daar leer je natuurlijk wel wat. Ja. Nou, toen ik Nederlands ging studeren, werd daar al helemaal niet meer naar gevraagd. En terecht, hè, ik zeg niet, we moeten terug naar die tijd. Maar dat is toch, ja, de opleiding is wat dat betreft veel minder filologisch. Ja. De vooropleiding is al minder filologisch. Ja. En vervolgens is ook de studie zelf in de loop der jaren steeds minder filologisch geworden. In mijn tijd was nog het vak Middel-Nederlands vertalen, toen ik in Utrecht studeerde, dat was het meest gevreesde vak. He, daar ging het dus niet om van leuke interpretaties van de Reinhardt als literatuur, maar gewoon, je kreeg proefvertaling, een stukje herinner ik me nog, uit de Moriaan. Ja. En dan moest je dat gewoon zo exact mogelijk vertalen. Dat was een tentamen van 3 uur. En heel veel mensen zakten daar 2 keer op, voordat ze het de 3de keer haalden. En je eigen dissertatie is natuurlijk ook filologisch van aard? Ja, en ik ben altijd wel ook in de buurt van die filologie toch gebleven. Of in ieder geval, als ik het zelf al niet doe, heb ik toch een enorm zwak voor anderen die het wel doen. En ik leun daar natuurlijk ook op. Ja. Je kan niet alles zelf controleren. Je kan niet alles zelf doen. En dan ben ik dus altijd blij als er een boek is over de persoonsnamen in de 13e eeuw. Weet je wel? Moet je voorstellen dat je dat zelf zou moeten uitzoeken. Ja. Hoewel je nu met internet natuurlijk toch wel verder kan komen. En makkelijker. Absoluut. Maar je pleit er eigenlijk voor dat die filologie wel als vakgebied, ja, in stand wordt gehouden. Ja. Dat er ook weer jonge mensen zijn die daar met frisse moed zich aan gaan wijden. Ook omdat daar natuurlijk iets heel dieps onder zit. Ik denk dat een zekere filologische training, je traint in scherpe waarneming, in nauwkeurigheid, in respect voor de taal en zo. Dat zijn allemaal geen kleine dingen. Ook als je uiteindelijk zelf misschien helemaal geen filoloog wordt, maar gemeentesecretaris van Almelo. Maar dat is één ding. Maar het is ook voor mij het bijna morele punt. Ja, Edward Said, hè, nou, is toch echt een nieuwlichter geweest ooit. Die zegt over filologie, de most unmodern of disciplines. Ja. En ik zou het heel graag weer onder de aandacht brengen, omdat ik denk dat ook jonge mensen daar plezier aan kunnen beleven en echt wat van kunnen leren. Een andere onderzoeker die wij ook in de collectie hebben, anderen lieten het al zien net, is Wietse Hellinga. Ja. Die ook veel studenten heeft gehad en navolging heeft gehad. Zeker. Op jouw vakgebied, zeg maar. Ook een beetje op mijn vakgebied. Of een beetje. Ja, heel veel. Boekwetenschap heeft hij helemaal gedaan natuurlijk. Ja. Wat betekent Hellinga voor jou? Voor mij? Nou ja, persoonlijk niet zo heel veel. Ik heb hem 2 keer op afstand gezien toen ik nog student was, of jonge promovendus, geloof ik. En ik bij bijeenkomsten was waar Hellinga optrad. Dus dat viel wel mee. Ik bedoel, ik studeerde bij Gerritsen en daar had ik natuurlijk een hele persoonlijke relatie mee. Ja, ja. Maar Hellinga was natuurlijk wel een grote naam. Ook wel een wat gevreesde naam. En dat beeld is alleen maar sterker geworden sinds ik mij meer verdiept heb in de vele leerlingen die getuigenissen over Hellinga hebben nagelaten. Dus je krijgt toch wel een vrij scherp beeld van die man. En voor de Reinhardt specifiek heeft hij natuurlijk hele belangrijke dingen gedaan. Vooral, dat blijft toch zijn grote verdienste, die geweldige editie waarin al die bronnen, al die fragmenten en handschriften die we hebben van de Reinhardt als in een soort partituur in beeld worden gebracht. Zodat je
elk vers kan volgen in de verschillende... Prachtig, typografisch ook heel mooi uitgegeven. Schitterend stuk werk. Ja. Zitten heel veel fouten in. Dat vond ik wel heel opmerkelijk. Hij had daar boeken, veel pretenties over, maar hij hield zichzelf niet altijd aan zijn eigen gouden regels. Hij was de strenge leermeester naar anderen. En kon ook wel ondubbelzinnig duidelijk maken wat hij ervan vond. Enorm. Maar zelf was die sluit. Ja, of in ieder geval, er glipt er toch een hoop doorheen. Nou is dat ook verschrikkelijk moeilijk hoor. Ja. Maar in dat opzicht was voor mij heel mooi en heeft me ook behoed om, laten we zeggen, Hellinga te karikaturaal neer te zetten, dat ik hier in de UB dat archief heb bekeken. Want, kijk, als je Hellinga's Reinhardt-publicaties ziet, nou, even afgezien van die editie, maar zijn interpretaties, zijn artikelen over het beroemdste is dat artikel uit 1958, het laatste woord is aan 4 april, daar poneert hij van alles over de Reinhardt. Geweldige theorieën, zonder enige schijn van argumentatie, laat staan bewijs. En ook geen bronvermeldingen. Helemaal niet, doet hij niet aan. En dan zou je dus heel makkelijk het beeld kunnen krijgen van een briljante, want dat was hij zeker wel, maar ook buitengewoon gemakzuchtige man. Nou, dan moet je hier eens gaan kijken naar die nalatenschap. En daar raakte ik echt van onder de indruk en zelfs een beetje ontroerd. Dan zie je hoe Hellinga wel degelijk zelf heeft zitten zwoegen en pielen op het allermicroscopischste niveau. Alleen in zijn publicaties doet hij dat dan vervolgens niet. Nee, maar hij deed het wel degelijk. Het is toch een vreemde gewaarwording dat wij hebben dat kaartensysteem van hem. He, alle twee zelfs, de kopie en het origineel. Dan zou je zeggen, als je dat zo nauwgezet hebt bijgehouden, dan kun je toch ook in je boek gewoon een bronvermelding doen. En hij wist ook van bronvermeldingen. Waarom? Ja, maar hij is wel de man van het grote gebaar over de Reinhardt. En dan ook nog in artikelvorm. Hè. Hij heeft, afgezien van die editie, heeft hij nooit een boek over de Reinhardt gepubliceerd. Nee, nee. En dan heb je dus een artikel van, nou ja, wat zal het zijn? 12 bladzijden, 15 bladzijden in maatstaf. Hè, ook nog een letterkundig tijdschrift. Ja, dan moet je wel een beetje tempo maken in je interpretatie van de Reinhardt. Nou, dat doet hij ook hoor. Dus je krijgt een geweldig visioen over de Reinhardt voorgeschoteld. Als hij dat zou willen onderbouwen met microscopische voetnoten, ja, dan had zo'n artikel wel 1000 noten of zo. Ja. Dus dat heeft hij allemaal overgeslagen. Maar des te mooier om te zien dat hij het wel degelijk deed. En, heel belangrijk, en ik was dankbaar dat ik dat kon gebruiken, hij heeft ook nog zo'n nagelaten stuk over de Reinhardt geschreven op hoge leeftijd. De Reinhardt is hem altijd bezig blijven houden. Hellinga was een zeer ongedurige man die allerlei vergezichten heeft geopend op alle mogelijke gebieden. Ook over de Gijsbrecht en inderdaad de vroege boekdrukkunst. Nou, dan ging hij weer van het een naar het ander. Maar die Reinhardt is altijd bij hem gebleven. Op zeker moment is hij met zijn zoveelste ruzie vanuit Amsterdam vertrokken naar Londen. Ja, met Londen. Nou, en je kan gewoon aantonen uit het feit dat jullie dat uit Londen hebben gekregen, dat hij dus zijn Reinhardt-documentatie heeft meegenomen. Terwijl hij in die jaren al helemaal niet meer echt met de Reinhardt bezig was. Ja. Maar hij leefde er nog wel mee. Dus dat beloofde tweede deel van en derde deel en derde vierde deel op zeker moment, dat is er allemaal niet gekomen. Maar dat had hij nog maar hij heeft wel. Nou ja, in ieder geval is hij dus in Londen gaan schrijven aan. En daar zijn 90 bladzijden van bewaard. Maar dan is hij nog niet eens op een derde van het verhaal. Ja. Hè? Dus dat was ook een onmogelijk project. Maar goed, die 90 bladzijden, die hebben als titel Afscheid van Reinhardt. En dat vind ik echt ontroerend. En daar heeft hij ook het motto al opgeschreven, wat een heel mooie regels zijn van Leopold. En dan moet ik ze even goed citeren. Dus hij noteert zelf op een soort titelblad in handschrift Afscheid van Reinhardt. En dan krijg je als motto: wij werden voor ons komen niet gemist. Na ons vertrek zal het niet anders wezen. Prachtig. Prachtig. Ja. Prachtig van Leopold, die het van Omar Khayyam heeft, de Perzische dichter. Maar Hellinga, ja, dat is natuurlijk geen toeval dat hij dat zo nadrukkelijk voorop stelt. Van uiteindelijk, is het ook maar, om dan Bloem te citeren, tussen twee stilte even luid geweest. En dan is er eigenlijk dat kaartenapparaat wat wij beheren, dat is dat monumentje voor die Hellinga. Ja, ik heb zelfs overwogen
om daar nog veel meer over te schrijven. En misschien ga ik dat ook nog wel eens een keer doen. Oh, dat zouden wij toen juichen, Frits. Ja, maar dan moet, dan moet je daar echt heel diep in gaan. André heeft het overigens prachtig ontsloten. Ja, André heeft er ook een stuk geschreven over Muller en Hellinga. Uitstekend stuk. En het zit ook allemaal mooi geordend in mapjes. Dat je het goed uit elkaar kan houden. Want het is, ik kan me niet voorstellen dat jullie het zo hebben aangetroffen. Ik denk dat André dat allemaal gesorteerd heeft. Nee, André heeft veel gekocht in die periode ook nog. En heeft ook een mooie blog geschreven trouwens voor mensen. Mensen even wat willen weten over die collectie van de maatschappij. Ja. Lees de blog van André op onze website. We gaan toch even door naar Leiden. En we gaan terug naar André. Want ik wil met je praten over de Leidse jaren. En we hadden natuurlijk graag een Reinhard handschrift laten zien, maar dat hebben we niet. Ja. Maar André heeft twee handschriften tevoorschijn gehaald die te maken hebben met jouw Leidse periode. Okay. We gaan even kijken, Frits. André. Het eerste boek dat Frits heeft geschreven in zijn Leidse periode is Het Woord van Eer, literatuur aan het Hollandse Hof, rond 1400. Het bestaat uit een aantal hoofdstukken en elk van die hoofdstukken behandelt een auteur. Een auteur die op een of andere manier betrokken is bij dat Hollandse Hof in Den Haag. Een van die auteurs is Dirk Potter, dat was een grafelijk ambtenaar. Iemand die ook als diplomaat allerlei diensten heeft verricht voor hertog Albrecht van Beieren. Maar daarnaast had hij ook tijd en zin om zelf te schrijven. En de tekst die centraal staat in dat hoofdstuk, Der Minnenloop, de ontwikkelingsgang van de liefde, is bewaard gebleven in twee handschriften. Eén handschrift berust in de Koninklijke Bibliotheek in Den Haag en de andere hier in Leiden, als onderdeel van de collectie van de Maatschappij de Nederlandse Letterkunde. Het ligt hier op tafel. Het is een heel klein papieren handschriftje, nog in een oorspronkelijke band, een perkamenten overslagband, waarbij de sluiting eigenlijk door dat het perkament vervormd is niet meer goed werkt. Maar het is toch een heel bijzonder handschriftje. Ik heb het hier op het kussen gelegd om het goed te kunnen hanteren. We gaan naar een opening wat verder in Der Minnenloop. Het verhaal van Tristan en Isolde. Der Minnenloop, ontwikkelingsgang van de liefde. Daarin behandelt Potter diverse typen van liefde, wordt geïllustreerd eigenlijk aan de hand van een aantal liefdesverhalen. Beroemde koppels, bekend uit de Bijbel, uit klassieke literatuur, Ovidius, maar ook uit middeleeuwse verhalen zelf. En één daarvan is het verhaal van Tristan en Isolde. Isolde is een Ierse koningsdochter, gaat trouwen met koning Mark, wordt opgehaald door een van de edellieden van Mark, Tristan. Onderweg terug drinken ze allebei onbedoeld van een magische liefdesdrank en zijn sinds die tijd betoverd van elkaar. Een liefde die eigenlijk niet terzijde te schuiven is. Ook al trouwt Isolde met koning Mark. Zij hebben dus een heimelijke relatie en af en toe treffen ze elkaar. Bijvoorbeeld in de tuin, in de boomgaard van het kasteel van koning Mark. En daar praten ze met elkaar. Aanvankelijk vermoedt Mark niets, maar hij wordt later toch wantrouwig en klimt op een gegeven moment in een boom om het gesprek tussen Tristan en Isolde af te luisteren. Gelukkig bemerkt Isolde de weerspiegeling van het water in de bron, het hoofd van koning Mark in de boom. En zij wijst Tristan erop door hem te zeggen, kijk eens naar de visjes in de bron. En doordat hij dat doet, ziet hij in de weerspiegeling van het water het hoofd van koning Mark. En dat maakt het mogelijk dat zij, en Isolde begint daarmee, eigenlijk een hele andere conversatie gaan voeren dan ze zich hadden voorgenomen. Geen verliefde conversatie over henzelf, maar een conversatie over hoe belangrijk het is dat geliefdes hun echtgenoot goed dienen te beminnen. En ze hebben het ook uitgebreid over hoe deugdzaam en geweldig koning Mark is. Op die manier weten ze koning Mark voor een tijd te misleiden. Het is ook nog een apart, bijzonder handschriftje, omdat het gedateerd is, en dat zijn niet zoveel handschriften in de middeleeuwen. Als ik naar achteren blader, in het colofon kijk, en ik lees het even voor, dan staat hier, hier eindigt dat vierde boek der Minnenloops, Bimi Klaas Willemszoon, in het jaar ons heren, 1486, op Sint Maartens avond. Dus avond van het feest van Martinus, 11 november, Sint Maarten. 1486 is op zich ook duidelijk. De naam Klaas Willems heeft nog enige tijd voor verwarring gezorgd, omdat men een tijd heeft geloofd dat dat de auteur was van Der Minnenloop,
De naam Dirk Potter komt hier niet in voor, maar het is de naam van de kopiist. Het tweede handschrift dat ik hier toon, heeft te maken met het tweede boek van Frits in zijn Leidsperiode, Maarlands Wereld, geschreven in 1996, als ik me goed herinner. En het gaat over Maarland, Jacob van Maarland, een van de belangrijkste auteurs van Middel-Nederlandse literatuur die we kennen. Eigenlijk gebaseerd op het werk dat we van hem kennen, de teksten die hij geschreven heeft. Want we weten niet zo heel veel over zijn persoonlijk leven. Maar we moeten hem eigenlijk reconstrueren uit de teksten die hij heeft geschreven. En daar heeft hij er veel van geschreven. Hij is een van de grootste schrijvers uit de middeleeuwen qua aantal versen. En ja, dat zijn werken als Spiegelhistoriaal, een geschiedkundig werk, Alexanders Geesten, een ridderroman, Rijmbijbel, de Bijbel op Rijm. En ook Der Nature Bloemen, een natuurhistorisch werk, dat hij rond 1270 heeft geschreven. En dat bewaart hij in 11 handschriften, waarvan 7 geïllumineerd. En een van die geïllumineerde handschriften, die berust hier in Leiden, in de bibliotheek. Vanaf 1744, toen de universiteit het heeft gekocht op de veiling van de bibliotheek van Isaac Le Long, een historicus. Een van de weinige mensen in die tijd, omdat Nederlandistiek nog niet bestond, zich bezighield met Middel-Nederlands literatuur. Heeft onder andere ook een rijmkroniek van Lodewijk van Velthem uitgegeven. En op zijn veiling, de veiling van zijn boeken, is dit handschrift gekocht en dus in Leiden in de bibliotheek terechtgekomen. Het is een schitterend werk, Der Nature Bloemen. Het bestaat zelf weer uit verschillende onderdelen, want Van Maarland schrijft in het spoor van een auteur, een Latijns auteur, die hij heeft gevolgd, die hij nauw heeft gevolgd, Thomas van Cantimpré, beschrijft eigenlijk de natuurlijke historie in diverse boeken. Hij schrijft over mensen, over dieren, viervoeters, over vogels, over vissen, zeemonsters, bomen, planten, stenen, metalen. En al met al natuurlijk een heel indrukwekkend werk in omvang, maar ook qua uiterlijk. Want het is elk afzonderlijk paragraafje is weer met een eigen miniatuur versierd. Misschien aardig om naar de opening te gaan, die ook in de studio is afgebeeld. Deze opening, hoofdstuk over de viervoeters, over dieren. En daar vind je dieren die wij eigenlijk niet kennen. Het zijn fabeldieren, maar je vindt ook dieren die we wel kennen uit de natuur. Hier staat een paragraaf over een muildier, moeloes, es een dier, willen wie kinnen dat dezelen aan, die merrie winnen. Dus dit is een muildier, een kruising zou je kunnen zeggen tussen een ezel en een merrie. En om in de sfeer van de Reinaard te blijven, alle beesten staan in alfabetische volgorde op de Latijnse naam. Dus voor de vos moet je bij de V van Vulpes zijn. Vulpus heet een vos in Latijn. Skalker beesten en mag niet zien. Frits, geen Reinaert dus wel, maar wel Dirk Potter en wel Jacob van Maarland. Ja, en ook we hebben natuurlijk veel meer van Jacob van Maarland ook in de collectie. Zeker. Potter en Maarland zijn ook gestalten tegenover mij. Zelfs in zekere zin nog meer dan Willem, van wie je verder niets weet. Van Maarland weten we nog tenminste iets. En van Potter weten we zelfs redelijk wat, voor middeleeuwse begrippen. Hè? Ja. Nou, Maarland is natuurlijk de man van Maarlands Wereld voor mij geworden. En ook jaren mee geleefd. Ja. Zo is het toch zo. In die jaren hebben we ook 3 kinderen gekregen. En ik kon het niet laten om ze alle 3 de jongens in hun tweede naam iets van Maarland mee te geven. Oh, dat mooi. Er heet geen één Jacob overigens in tweede naam. Maar het zijn altijd figuren weer bij Maarland. Dus dat waren mijn Maarlandjaren. Ja, zoals Picasso zijn blauwe periode heeft, heb ik mijn Maarlandperiode. En daaraan vooraf ging nog de periode van het woord van eer, waar Dirk Potter in figureert. Een hele belangrijke figuur is. Maar dat verscheen in 87, denk ik. 87. Hè? 87. Ja. En ik was in 82, 1 september 82 hier in Leiden benoemd. Precies. En ik was natuurlijk heel erg jong, 29, als hoogleraar. Ik had ook niet gesolliciteerd. Maar het was toch naar mij toegekomen. Het klinkt absurd, maar zo is het wel gegaan. Samen met Ton Ambeek waren jullie de 2 jonge dragers van de Nederlandistiek hier. Ja, klopt. En toen ik hier kwam, wist ik natuurlijk wel, dit is een positie met stabiliteit. Ik bedoel, de oudste letterkundige leerstoel in de Nederlandistiek en dan ook nog aan deze universiteit. Ik wist dus
ik kan gaan bouwen. He, ook, en dat is dan het voordeel als je jong bent. Ja, je hebt ook in zekere zin niet helemaal haast. Of, nou, je hebt wel haast hoor, want ik had wel zeker dadendrang. Maar ik kon inderdaad over de jaren heen plannen. Dat is overigens iets wat mij altijd is blijven vergezellen. Ik vind ook wat dat betreft vandaag de dag wetenschap ook wel eens erg nerveus. Hè? Ja, ja. En dat is in sommige andere vakgebieden nog veel sterker. Hè, waar het voorkomt dat mensen 100 artikelen per jaar publiceren. Ja. Wat moet je je daarbij voorstellen? Nou ja, voor een deel staat hun naam erop, omdat ze erbij betrokken zijn en zo enzovoort. Maar er zit veel hysterie zo langzamerhand in het wetenschappelijke systeem. Er wordt ook te veel geschreven en te weinig gelezen. En zelfs in onze vakken, die relatief natuurlijk rustig zijn, als je ze vergelijkt met biofarmacie of weet ik wat. Relatief rustig, maar ook die zijn behoorlijk nerveus geworden. Ik heb altijd, ben wat dat betreft toch veel meer een lange afstandsschaatser, wat ik eigenlijk helemaal niet ben, maar in mijn projecten wel. Ik ben een boekenschrijver geworden. Ik heb ook wel artikelen geschreven, maar dat zijn vingeroefeningen voor die boeken. Ja. Het gaat mij om boeken, dus dan heb je sowieso een horizon van al gauw 5 jaar en meestal nog iets meer. En toen ik in Leiden kwam in 82, wist ik, ja, ik kan echt hier iets opbouwen. Ik had natuurlijk ook het voorbeeld van Gerritsen, mijn leermeester die dat in Utrecht had gedaan, waar ik zelf uit was voortgekomen. En zo ga je dat dan imiteren. En ik heb toen gekozen, en dat was eigenlijk het doortrekken van het laatste hoofdstuk van mijn proefschrift. Dus het laatste wat ik nog in Utrecht had gedaan. Waar het gaat over die Arthur-roman Lanslot van de Hagedochten. Ja. En waarin ik in het laatste hoofdstuk zeg, we zouden toch veel meer studie moeten maken van de historische context waarin dat verhaal ontstaan is. Dat is in het geval van Lanslot van de Hagedochten, ben je daar snel mee klaar, want we weten er niks van. Maar die benadering, hè, letten op de relatie tussen middeleeuwse teksten en hun context, die had ik vanuit Duitsland ontdekt, leren kennen. En die vond ik zeer inspirerend. Toen kwam ik in Leiden en dacht ik, nu ga ik een project doen waar het echt draait om Middel-Nederlandse teksten in hun historische omgeving. Ja. Nou, dan moet je een flinke verzameling teksten hebben en een historische omgeving waar je wat van weet. En dan is die keus voor die Hollandse hofliteratuur rond 1400 een behoorlijk verstandige. Ja. En dit was ook het boek het eerste boek wat ik van je las, Frits. Ik zag in het boek staan dat ik het heb gekocht. Op 27 januari 1988. Oké. Okay. En toen studeerde ik een paar jaar Nederlands. En ik kan me herinneren dat ik er onder de indruk was. Ik was onder de indruk ook omdat het zo'n... Het is een heel toegankelijk boek. Hè? Ik was helemaal geen specialist op dat. Nee. Zeker niet op dat moment. Maar ik kon dat boek lezen en het pakte me ook. Ja. En de structuur. Ja. 8 hoofdstukken, als ik me goed herinner. Allemaal keurig in 4 paragrafen verdeeld. Ja. En ieder hoofdstuk een mens. Ja. Wat in dat hoofdstuk. En zelfs die paragrafen zijn qua formaat lijken erg op elkaar. Dat is inderdaad bijzonder. Op een gegeven moment, ik weet nog, ik heb dat boek geschreven op het NIAS, dus in het jaar. Dus ik heb van 82 tot 86 steeds werkgroepen over deze materie gegeven. Ja. En studenten meegenomen in dat onderzoek. En ja, dat waren ook jaren waarin de studenten dat erg mooi bleken te vinden. En zo, daar zat een geweldige dynamiek in. En ik heb zelf ook heel veel aan die studenten of aan die werkgroepen in ieder geval te danken. Toen was ik in 86 zover. Toen had ik bij wijze van spreken al die auteurs van het Hollandse Hof wel met een groot werkcollege vereerd. Dus daar had ik veel materiaal over. En toen ben ik van 86 in het cursusjaar 86-87 naar het NIAS gegaan om echt het boek te schrijven. En daar is inderdaad op een gegeven moment, zoals Kees Fens ooit ook zei, van alles wat ik schrijf is 300 woorden of 1200 woorden. Weet je, je raakt in een bepaalde modus. Ja, ja. En het was niet helemaal speciaal de bedoeling om al die paragrafen precies even lang te maken, maar verdraaid, het is zo uitgepakt. Ik ben wel blij overigens dat ik dat voor latere boeken niet elke keer ben gaan doen, want dan knoop je jezelf wel op aan een dwangneurose. Ja, wat jammer dat er niet als niet meer bestaat, hè? In de duinen. Daar, want het is verhuisd, hè? Het zit nu in Amsterdam. Ja, maar ik vond het wel een mooie plek. Zo ja, ik ook. Maar er waren buitenlanders die, als ze dan een jaar in Nederland verbleven, dachten, ja, is Wassenaar nou, is dat nou Nederland? Dus die schijnen dan weer wat blijer te zijn dat het in Amsterdam zit. Oh ja, ik kan me herinneren dat ik ooit met Roger Chatier daar naartoe gebracht had. En die was erg content. Ja, ik ook. Ik heb er 3 boeken geschreven. Maar goed, ik ben er nooit intern geweest. Hè, Nias, dus ik ging gewoon op de fiets naar huis weer s'avonds. Ja, dat kun je alleen maar vanuit Leiden doen natuurlijk.
Dus dat is nu je tuinhuisje, Frits. Ja, dus nu heb je een privé nias in de nias kunnen veroorloven. Ja, dat klopt. Ja. Dat boek is was een doorbraak. Belangrijk. Ja, is een doorbraak geweest. Ja. Inderdaad, ook wel met de ambitie die ik in mijn proefschrift natuurlijk niet had gehad, wel om helder te schrijven en mag het zijn ook interessant te zijn, maar alleen maar voor vakgenoten. En hier zat toch meteen de ambitie achter van dit is een vak dat verdient het om breder uitgedragen te worden. En die missie is me altijd blijven bezielen. En ja, heel eerlijk gezegd, dat bleek ook geen vergeefse missie. De hoofdtaak van een universiteit is misschien wel wetenschap beoefenen, maar toch vooral ook mensen opleiden in die wereld. Niet per se tot wetenschapper, hè? Dat wel ook, want als de universiteit het niet doet, een ander zal het niet doen, hè? Dus je bent ook je eigen opvolgers aan het opleiden. Maar, en dat is ook heel erg mijn overtuiging, de universiteit leidt op voor een samenleving. En het belangrijkste wat je dus in dat geheel doet, is eigenlijk dat onderwijs geven. Als je alleen maar onderzoek wil doen, dan moet je bij TNO gaan werken of weet ik wat. Ja, dan heb je instituten waar je niks anders hoeft te doen. Toch heb ik vond die dialoog met het onderwijs altijd heel belangrijk. Zeker. En je schrijft ook in De Reinaard nu weer over dat samengaan van onderzoek en onderwijs. Ja. En dat je dus onderwijs geeft ook op je eigen vakgebiedjes. Ik hoorde ook het interview wat je met Jaap de Jong deed. Dat het onderwijs geven op gebied van taalbeheersing, dat was dan even wat minder. Ja, dat heb ik toen gedaan omdat taalbeheersing menskracht tekort kwam. En toen kon ik meteen merken, ik bedoel, we zijn er wel uitgekomen. Maar ik kon merken, ik geef nu onderwijs over iets waar ik zelf niet de hele dag mee bezig ben. Ja, en dat is het mooie hiervan wel. En dan hoop je dat natuurlijk dat er mensen zijn die daarvoor worden gewonnen en die willen promoveren. En dat is allemaal heel belangrijk voor de wetenschappelijke voortgang van een vak. Maar wel degelijk ook dat het iets betekent voor de mensen die iets heel anders gaan doen. Ja, ja. En dat is de exemplarische kant, of hoe je het maar noemen wil, van een academische opleiding. En dan in dat geheel is natuurlijk goed schrijven en goed spreken een buitengewoon nuttige vaardigheid. De bezieling overdragen, hè? Ja, dat enthousiasme is toch wel, precies, denk ik, ook een voorwaarde voor effectieve didactiek. Want we hebben het over de jaren 80 gehad, hè, dat je in Leiden kwam en het woord van eer ging schrijven en uitkwam. Eigenlijk die drie kenmerken, hè, dus het onderzoeken, het doseren en het besturen, kwamen samen in jouw grote pionierproject van het NLCM. Ja, hoewel het besturen daarvan, dat was natuurlijk echt managerial, zeg maar. Als ik aan mezelf als echt bestuurder denk, dan denk je aan de periode dat ik decaan was of president van de academie. Dat is echt besturen. Ja. In die tijd, overigens, heb ik ook aan het vak eigenlijk niks gedaan. Ik herinner me nog heel goed dat op, wat was het, 8 mei of nee, 14 mei of zoiets, 2008, had ik afscheid genomen als president van de academie. En was ik dus weer vrij man. En pakte ik de draad weer op van het boek dat ik had stilgelegd toen ik aantrad als president. En ik weet nog heel goed dat ik die mappen opsloeg, zelfs met enige stress van oei. Ja, kan ik hier, het is zo'n andere functie, president KNW, of daar een beetje filoloog gaan zitten doen boven je bureau, terwijl er helemaal niemand om je heen loopt. En toch, binnen 2 uur zat ik er weer helemaal in, weet je. Oh ja, ging en dat dan, zo? Ja. Ja, en dan voel je ook weer, ik heb niet voor niks dit vak gekozen. En ik ben niet beroepspresident van wat dan ook. Geweldig, je kon eigenlijk gewoon dat achter je laten en min of meer gewoon het draad weer oppikken. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Prachtig, ja. En dat is dan toch ook wel een bewijs dat je het goede vak gekozen hebt. Ja. Ook al heeft een enkeling tegen mij gezegd, dat heb je niet gedaan. Je had een ander vak moeten kiezen. Ik wil nog even over dat pionierproject hebben. Want dat was toch wel de glorietijd, denk ik, hè, in Leiden. Dat een hele keur aan jonge onderzoekers in jouw stal, zou ik even zeggen, terechtkwamen. Ja. Johan Oosterman, André Bouwman natuurlijk hebben. Ja. Geert Barnaert, ik kan het noem maar op allemaal. Ja. En ook vrouwen. Sabrina Corbellini, Annette van der Meulen, Corrie Daan, Petra Berendrecht. Ik had daar niet een bewust beleid op, maar ongeveer de helft was man, de helft was vrouw. Ja, ja. Dat pionierproject is heel belangrijk geweest en aansluitend Spinoza. En daarin heb ik ook geluk gehad. Toen ik dus het woord van eer voltooide, dus dat was in 87, is in 87 verschenen. Ja, laat nou net
in dat jaar NWO, en dat was echt niet de strategie van mij, dat stond er helemaal los van. Maar NWO bedenken een nieuwe subsidievorm, namelijk Pionier. Afkorting van, hou je vast, persoonsgerichte impuls voor onderzoekers met nieuwe ideeën voor excellente research. Pionier. Maar heel erg op het individu van getalenteerde onderzoekers gericht. En toen had ik het geluk dat net dit boek verschenen was. En dat het ook in de publieke pers hele goede recensies had gekregen. En een prijs had gewonnen. En toen kon ik eigenlijk als alfa meeliften op. Want het was natuurlijk vooral voor het beta-domein bedoeld. Maar ja, dan vindt men het toch ook wel mooi om er een goede alfa bij te zetten. Nou, dan is het dit boek. En zonder dat ik daarvoor had hoeven solliciteren, kreeg ik gewoon uiteindelijk de Pionier toewijzen. Ja, maar dat was ook wat in die tijd. Potje ja, dat was veel geld voor alfabegrippen. Ja. En net toen dat zo'n beetje op was, na een jaar of 6 of zo, kwam daar voor ook nog het eerste jaar Spinoza-prijs. Dus ook geluk. Echt geluk dat dat net gesticht werd. Nou ja, geluk. Het is... Ja, de kost is ook voor de baat uitgegaan. Ja, ja. De kost is ook voor de baat uitgegaan. Dus ik bedoel, ik heb dat boek geschreven zonder speciale steun. Gewoon. Maar daarom zeg ik, het boek is een doorbraak geweest. Want heeft je in feite de mogelijkheid geboden om dat hele onderzoeksprogramma te gaan opzetten. Klopt. En ik wou zeggen, daar profiteert het vak nu ongelooflijk van. Want bij vrijwel iedereen die daarmee bezig is nu, is uit die kring voortgekomen. Ja. Nee, dat is heel erg mooi geweest. En ja, dat is dan ook de constellatie überhaupt, dat vak in die jaren. Er waren natuurlijk een aantal mensen die hele creatieve dingen deden. Herman Pij, Frank Willard, nou, ik kan de Jeff Janssens, ik kan een hele ris opnoemen. En ook heel belangrijk, die mensen gunden elkaar ook wat. Ja. En die hadden ook een soort gevoel van gezamenlijkheid. En natuurlijk zit daar ook een beetje gezonde rivaliteit bij. Maar in ieder geval geen haat en nijd. Of dat ik ooit tegen een student zou hebben gezegd, nee, die helemaal pleiten, moet je niet gaan studeren, dat is een waardeloze. Wel, nee. Ik zei juist van, daar moet je heen gaan. Want die behandelt dingen die ik niet behandel. Ik heb er geen verstand van. Ja. En dat is ook bijzonder wat. En zo deed hij dat omgekeerd ook. En met mensen in Vlaanderen. Dus we hebben het geluk of het geluk gehad. Daar moet je ook een beetje voor inzetten. Een heel sterk gedragen gevoel in die generatie van, wij zijn dit vak. Ja. En wij hebben daar een verantwoordelijkheid voor. In de universiteit zelf, leerlingen opkweken, stimuleren, begeleiden. Maar ook in de buitenwereld. En dat is mooi gegaan. Zeker, zeker, zeker. En dat is ook je verdienste geweest, Frits, als gangmaker van dat vakgebied. Hè? De toekomst van het vak, Frits. Je schrijft in dit boek, lijkt me leuk om een klein citaatje te doen, als ik dat snel kan vinden. Misschien een klein stukje voorlezen, want onder de drie puntjes. Laat het rondom de vos, Reinhard, vooral een vrolijke keuken blijven. De enige geschiedenis die zin heeft, is immers levende geschiedenis. En dat geldt al helemaal voor literatuurgeschiedenis. Intussen blijft literatuurgeschiedenis ook doel in zichzelf. Zoals de historische dimensie in het algemeen. Vanwege intrinsieke waarde en als tegenwicht tegen het altijd heftige heden dat anders ongemerkt en onverdiend de maat van alle dingen wordt. En wij alleen nog kijken naar wat zo oud is als wij zelf. Op reis naar een verder verleden is er geen betere gids dan de verhalen van vroeger, vaak zoveel expressiever dan vertogen. Op het eerste gezicht lijken die oude verhalen soms gedateerd of zelfs naïef. Bij nader toezien blijken ze verrassend donker en complex te kunnen zijn. Dat geldt bij uitstek voor de Reinhard. Laten we in de arena van de aandacht zulke verhalen op het programma zien te houden en nieuwe generaties ervoor blijven interesseren. Ja, beter kun je het niet zeggen, toch? He? Nou, dat weet ik niet, maar in ieder geval heb ik er mijn best op gedaan. Ja. Prachtig, maar dat is jouw visie eigenlijk op het vak. Hè? Van dat we die verhalen moeten blijven vertellen. Ja. Altijd een relevantie heeft voor het heden. Hè? Ja, en in dat opzicht grijpt eigenlijk al mijn werk in elkaar. Tot en met ook die Kanon van Nederland die ik heb helpen bedenken. Ik was voorzitter van die commissie. Ja. En die in eerste instantie is gelanceerd onder de titel En toen.nu. Dat geeft het heel goed aan. Overigens had ik dat niet bedacht. Maar ik was er wel heel blij mee dat iemand anders het bedacht. En toen. Dus we gaan naar het verleden. Dat staat voorop.
Maar dan is uiteindelijk wel de vraag, en nu? Wat punt doen we nu, hè? Ja. Niet andersom. Niet nu, punt en toen. Dus vandaar heb ik wel eens moeite met mensen die vanuit puur hedendaagse occupaties zeggen van zoek daar een verleden bij. Hè? Ja, dan wordt het bijna door een bril naar het verleden kijken. Ja, daar moet je mee oppassen. Maar zoals we het daar hebben gedaan. Natuurlijk is Willem van Oranje een venster in de kanon, uiteraard. En Anne Frank. Ja. En die zijn in zichzelf belangrijk genoeg. Maar op een gegeven moment is wel de vraag gewettigd van, ja, en wat zegt dat over ons? Of wat kunnen we ermee? Ja. Of hoe kijken we daar nu naar? En die kanon mag dus ook aangepast worden, hè? Ja, dat hadden wij ook voorgesteld en dat is nu ook gebeurd. Ja. Dus, en zo beweegt dat verleden ook met ons mee. En dat geldt ook voor die Reinaert, zo'n echte klassieker. Dat heb ik geloof ik ook ergens geschreven. En dat is wel een wonderbaarlijk verschijnsel. Aan die tekst verandert natuurlijk eigenlijk niks. Nee, ik bedoel, die handschriften zijn dezelfde, daar staat hetzelfde in. En toch beweegt die tekst met zijn lezers en met zijn tijd mee. Ja, prachtig. Frits, tenslotte in dit gesprek. We hebben wel eens gesproken, lang geleden, ook over hoe je zo'n boek maakt en toegankelijk maakt voor lezers. En in het woord van eer heb je nog noten staan. Ik kan me herinneren dat bij Maarlands Wereld is dat al verdwenen, denk ik. Dan het aantekeningen. Ja, wel heel gedetailleerd. Ja. Maar geen noten meer in de tekst. Nee. Dus je dwingt eigenlijk ook de lezer om het boek te lezen. Mm-hmm. En niet alleen als een naslagwerk te gebruiken, maar het gaat ook om de redenering, gaat om de structuur. Hè? Dat is heel mooi. Ook in dit boek, hè? Aantekeningen achterin, met de complete editie. Ja. Is nou de volgende stap dan toch die historische roman? Nee, bij mij niet. Nee? Bij mij niet. Nee hoor. Want je bent een groot bewonderaar van Umberto Eco, weet ik. Ja, welke medievis niet. Dat is ook ongelooflijk knap. En Eco heeft inderdaad op een gegeven moment gezegd, hij is overigens pas relatief laat, romanschrijver geworden. En hij heeft gezegd dan over de middeleeuwen, dat was natuurlijk zijn eerste boek, waar ook zijn specialisme als wetenschapper lag. Waarover ik niet kon argumenteren, ben ik gaan fabuleren. Ja, prachtig. Ja. En ja, het is een grandioos boek, maar dat zou ik helemaal nooit kunnen. Dat is zo exceptioneel talent. En het is misschien ook niet nodig. Want je kunt, bedoel, er zijn historische romanciers. Dat is ook een vak. Maar waar ik bijvoorbeeld heel erg tegenop zou zien, is dat je al die mensen een uiterlijk moet gaan toeschrijven. Dat zijn dingen waar ik normaal helemaal nooit over nadenk. Ja. Ik bedoel, Jacob van Maarland, was die groot, was die klein? Ik heb er eigenlijk, terwijl we nu zitten te praten, zit ik er even over na te denken. Maar je bent zo gewend als medievist dat je dat soort vragen niet stelt, want dat weet je toch niet. Nee. En je hoeft ze ook geen dialogen in de mond te leggen. Een gesproken woord, daar zou ik ook verschrikkelijk tegenop zien. Daaraan kan je ook zien dat ik niet een echte schrijver ben en zeker geen historisch romancier. Aan de andere kant, dit is ook een genre dat er verdient te zijn en waar heel veel mensen ook plezier aan beleven. Namelijk een non-fictieverhaal, wat het toch echt wil zijn. Ik zeg niet dat het de waarheid over de Reinaert is, maar het probeert toch wel scherp te krijgen van wat heeft die tekst nou eigenlijk te zeggen. En daaromheen vertelt het verhalen, maar dat zijn geen verzonnen verhalen, dat zijn reëel aanwezige verhalen. Maar als die niet af en toe naar voren worden gehaald, dan zullen ze ook vergeten worden. Frits, dankjewel voor dit gesprek. Ik hoop zeer dat je ons blijft voeden met nieuwe boeken. en nieuws, misschien wel die Madoc ooit. Je weet nooit wat er opduikt. Ik zal de vinder niet zijn. Dat gun ik graag aan iemand anders. Oké. Dankjewel voor dit gesprek. En ik wens je heel veel succes met de rest van de tournee. Zometeen rond het boek. En we zien elkaar ongetwijfeld weer bij een volgende gelegenheid. Dames en heren, dit was de Boekensalon met Frits van Oostrom over de Reinaert. Ik zie u graag een volgende keer bij ons terug.